De bestrijding van HIV-AIDS behoort al jarenlang tot de prioriteiten van het Nederlandse buitenlands beleid. En Nederland is een belangrijke donor op dit gebied. Elk jaar besteden we meer dan 400 miljoen euro aan de bestrijding van HIV-AIDS. We doen dat zowel via directe steun aan programma's voor AIDS-bestrijding of het bevorderen van seksuele en reproductieve gezondheid, als indirect via bijvoorbeeld de versterking van de gezondheidssector. In 1981 werden de eerste gevallen van AIDS gediagnosticeerd. Bijna 30 jaar later is AIDS wereldwijd uitgegroeid tot de belangrijkste doodsoorzaak van vrouwen tussen de 15 en 45 jaar. En in Afrika is AIDS zelfs verantwoordelijk voor bijna de helft van de sterfte in die leeftijdsgroep. Wereldwijd leven meer dan 33 miljoen mensen met HIV. En in Zuidelijk Afrika zijn in veel landen meer dan 15% van de bevolking HIV-positief. Ook in ontwikkelingslanden hebben steeds meer mensen toegang tot behandeling. Op dit moment 4 miljoen. Dat is in een korte tijd enorm toegenomen. Maar dan moet je wel bij bedenken dat dit minder dan de helft is van het aantal mensen dat behandeling nodig heeft. En dat het nog steeds ernstig achterlopen bij het verloop van de epidemie. Voor ieder 2 mensen die beginnen met behandeling, raken bijna 5 mensen nieuw geïnfecteerd. Dus er is nog een hele lange weg te gaan voordat we echt deze epidemie kunnen stoppen. Dat ook mensen met een beperking risico lopen op HIV, is lange tijd niet onderkend. In de documentaire die we zo gaan zien, zien we een aangrijpend voorbeeld van de rol die seksueel geweld tegen mensen met een handicap kan spelen. Mensen met een beperking lopen daarbij zelfs tot 3 keer meer risico op misbruik en hebben, als ze misbruikt zijn, vaak ook veel minder toegang tot opvang en zorg. Daarnaast hebben de meeste mensen met beperking natuurlijk ook een actief seksueel leven, net als ieder ander. En hebben behoeften, wensen en rechten als het gaat om seksuele en reproductieve gezondheid. De titel van het persbericht dat we vandaag kregen is: mensen met een handicap hebben seks. Dat is logisch, zou onze nationale goeroe Johan Cruijff zeggen. Maar jammer genoeg is dat vaak niet zo logisch. Seksualiteit en mensen met een handicap is toch nog voor veel mensen een lastig onderwerp. En omdat de seksualiteit van mensen met een beperking omgeven is met taboes, hebben ze onvoldoende toegang tot informatie, tot seksuele voorlichting en tot voorboedmiddelen. Ik was getroffen door een citaat van Mary Robb, een van de hoofdpersonen in de documentaire die we zo gaan zien, waarin zij vertelt dat ze zich 3-dubbel gediscrimineerd voelt. Ze is een vrouw, ze heeft een beperking en ze is HIV-positief. Stel je dat eens voor. Het Nederlands beleid voor HIV-AIDS en seksuele en reproductieve gezondheid en rechten richt zich op 2 belangrijke speerpunten. Eerst is preventie, het voorkomen van zaken als HIV-infectie, andere seksuele overdraagbare aandoeningen, ongewenste zwangerschap, moedersterfte, onveilige abortus. En ten tweede, mensenrechten. Het beschermen van de rechten van mensen met HIV, van bevolkingsgroepen die groot risico lopen op HIV, en het bevorderen van seksuele en reproductieve rechten voor iedereen. Nederland heeft geen beleid dat specifiek gericht is op mensen met een beperking, maar natuurlijk zijn er binnen dat algemene beleid wel een heleboel aanknopingspunten om de aandacht aan te besteden. Ik zal u daarvan enkele voorbeelden geven. In ontwikkelingslanden voeren we ons beleid uit langs verschillende kanalen. We vragen bijvoorbeeld aandacht voor HIV, AIDS en seksuele en reproductieve gezondheid in onze gesprekken met de overheid. Lang niet altijd eenvoudig. Daarnaast geven we ook in veel landen financiële en technische ondersteuning aan de gezondheid en de onderwijssector. Goede gezondheidszorg en goed onderwijs is per slot van rekening, dat zijn belangrijke bouwstenen in de strijd tegen HIV-AIDS. Helaas hebben nog te veel mensen met een beperking onvoldoende toegang tot deze diensten. En dat terwijl toch heel veel landen, waaronder tussen 2 haakjes natuurlijk ook Nederland, het VN-verdrag voor de rechten van mensen met een handicap hebben ondertekend. Op dit moment geeft minder dan de helft van de landen in Oostelijk en Zuidelijk Afrika aandacht aan mensen met een beperking in hun nationale AIDS-beleid. Dat is natuurlijk niet acceptabel. Betere gegevens en informatie vormen een noodzakelijke eerste stap op weg naar betere programma's en dus naar betere dienstverlening voor mensen met een beperking. We weten dat HIV-preventie alleen werkt als die zo goed mogelijk aansluit bij de leefsituatie en de mogelijkheden van de groepen die de meeste risico's lopen. Know your epidemic and your response, zoals UNAIDS zegt. UNAIDS is een belangrijke partnerorganisatie van Nederland
en helpt landen om gegevens te verzamelen over de epidemie. De groep van mensen met een beperking is erbij lange tijd een blinde vlek geweest. Maar dat begint langzaam, en waarschijnlijk te langzaam naar de mening van velen in dit publiek, te veranderen. Nu we toch steeds beter snappen wat er gaande is, waar de nieuwe infecties zich voordoen en welke groepen het meest kwetsbaar zijn. En natuurlijk spelen internationale en nationale NGO's een hele belangrijke rol. Allereerst de organisaties die zich in hun activiteit en manier van werken direct richten op mensen met een beperking, zoals VSO, dat deze bijeenkomst vanmiddag organiseert, maar ook het Lilianenfonds, dat ook financiering ontvangt voor het Nederlands Ministerie van Buitenlandse Zaken. Ik ben blij dat VSO zijn drukkelijk aandacht vraagt voor HIV-AIDS in relatie tot mensen met een handicap. En ik hoop echt dat het uiteindelijk gemeengoed wordt dat seksuele en reproductieve rechten en bescherming tegen seksueel geweld een vanzelfsprekend onderdeel gaan uitmaken van de rechten van mensen met een beperking. Maar ook organisaties die zich richten op HIV-AIDS en seksuele en reproductieve gezondheid en rechten zijn van groot belang. En juist daar vinden we vaak hele innovatieve aanpakken. Een collega van mij was enkele weken geleden op bezoek in Indonesië, waar een organisatie die door Nederland ondersteund wordt, nieuwe gebaren heeft ontwikkeld om betere seksuele voorlichting te kunnen geven aan dove kinderen. Ze kwamen erachter dat heel veel essentiële componenten, dat er eigenlijk geen goede gebaren voor waren. Ze hebben die gebaren ontwikkeld en uitgetest. En dat voorzag een enorme behoefte. En op basis van de ervaring in Indonesië zullen die nou ook in andere landen geïntroduceerd worden. Tot slot wil ik benadrukken hoe belangrijk het is dat de stem van mensen met een beperking wordt gehoord. In de AIDS-bestrijding gaan we uit van het GIPA-principe, Greater Involvement of People Living with AIDS. En het is dankzij de inzet en het activisme van mensen met HIV dat de internationale AIDS-beweging zo ongelooflijk veel politieke aandacht en fondsen heeft gekregen. Een sterke beweging die strijdt voor de rechten van mensen met een beperking zal in eerste instantie van mensen met een beperking zelf moeten komen. Ik hoop dat de documentaire die we zo gaan bekijken zal helpen om de 650 miljoen mensen die wereldwijd leven met een beperking een sterke stem te geven. Dank u wel.